Waarom nu niet dood? Simon, het gaat best goed. De potjes zijn leuk in ieder geval. Hier moet ik helemaal niet zijn. Oké, administratie. Daar hebben we chill in. Ik weet... Zij heeft veel moeite met die card swipe, ja. Even kijken, maar ook subs krijgen dubbele. Oeh. Ja, maar dan heb je in ieder geval een reden om sub te zijn, zeg maar. Ah, Sander is het. Hé, hey, al twee bodies. Nou, Rara, waar heb ik dit lichaam gevonden? Ja, serieus. Nee, echt bij Electrical. Electrical bovenaan. Yo, die plek is echt haunted of zo. Ja. Daar staat hij bekend om. Wel... Maar wie heb je gevonden? Shailene. Dus Milan is ook dood, maar die hebben... Ik kan bijna met zekerheid... Hey, Amber, wil wat te zeggen. Ik kan bijna met zekerheid... Oh. Hierboven heb ik whisky, sport en Nick. Ja. Ja, dan kan bij met zekerheid zeggen dat Whisky het niet is, want volgens mij heeft hij een medscan gedaan, want die ging zo'n beweging maken dat je naar de medscan toe schrijft. Ja, zo'n stapje erop deed hij. Vond ik echt schattig. Ja. Maar jij dat ook, ja. Ja, ja. Ja. Ik ben helemaal rechts onderin. Daarin ben ik Shield. Ja, ik weet niet of ik Shield... Ik denk... Shield het helemaal rechts. Dat is geen kamer in communications, het is wel een kamer. Het is wel een kamer, het is helemaal rechts onderin. Ja, komt. Ja, dat denk ik. Oh, Koms. Ja, dat zou wel kunnen. Het zijn de steden. Wat moest je in Koms doen? Wow, wacht. Hebben we nou één of twee killers? Twee. Twee met een hoge kill cooldown. Ja. Oké, dan. Ik denk dan dat Sander er sowieso al eentje is. Ik was een medbay. Ik was een fan aan het inzetten. Ja, dan kan je vent met electrical naar de medbay. Ja, maar ik kwam van cafeteria. Van, hoe heet het? Weapons. Ik heb iemand bij Navigations gezien, daarna ben ik... Wie heb je gezien? Naar Electrical gelopen, naar Mapbay gevent? Nee, naar Mapbay gelopen. Ik weet niet meer wie ik daar gezien heb, kut. Wat doen we, jongens? Zie jij mensen? Oké. Okay. Ja, we hebben al besloten. Tenzij het Steven en Aaron is, maar Aaron was volgens mij zus van Steven. Ik heb een mooie whisky hierboven, die kunnen mij ook zien als het goed is. Ik denk ook Steve hoor, dus hierna... Ja, dat heeft niks te maken met dit spel, dat heeft gewoon met mijn reputatie te maken. Steve is gewoon de volgende. Oh. Ik ben wel benieuwd wie die andere dan is. We gaan winnen nu op task, denk ik. Geel spontje. Heftig. Oké, ik heb de task gecomplete. Waar de spons? Daar de spons. Wat staat ze dan te doen? Oh, ze moest eventjes. Nice. Serieus? Ja. Vragen waar je dan vandaan komen? Ik kom net van O2 af. Ja, wij waren alle twee bij O2. We zagen alleen Aaron en Sponge niet. En Aaron was in Edwin. Ik weet niet waar Sponge was. Ik was onderweg naar eigenlijk de emergency button, omdat ik wilde zweren dat Whisky het was. Ja, nee, ik denk dat het Aaron of Sponge is. Ik ben een hele lange tijd bij Aaron geweest, die stond bij security. Dat Aaron is het sowieso niet. Als iemand bedacht is, dan is het Babushka wel. Ja, ik heb Babushka gezien. Whisky was zich echt heel raar aan het gedragen. Ja, dat was maar ja, blijkbaar hoort dat gewoon bij Whisky. Gewoon... Ja, ik denk het ook. Oh, als je verdomme in de gaten aan het houden, zeg. Ja, ik denk het ook. Elke keer dat ik dichterbij kwam, ging ik bij Aaron staan en ik denk, dat durf je me niet te killen. En toen ging je weer weg. Zodra ik dichter bij Aaron kwam, ging jij weer weg. En ik dacht, joh, dit is echt heel verdacht. Nou, ik raakte gewoon een beetje in paniek voor jou en Aaron toen ik opeens een security deur zag liggen. Ja, dat snap ik. Toen raakte ik ook al in paniek.
Ja, zullen we maar op Sponge stemmen dan, want dat is de enige unaccounted voor. Ja, ik heb wat anders gedaan, want iemand begon opeens mij te beschuldigen uit het niks. Nee, Aaron is het sowieso niet. Aaron is niet. Hij heeft heel veel bij security gestaan. Steven, waar heb je op gestemd? Op Sponge. Sponge. Ik hoop dat we Oeh. Dat aankijken. Oh. Dat kan heel goed mijn schuld zijn. Nog kans op de NO. Ja, point. Dit was echt Weet je, dit kon zeker weten dat ik het niet was, omdat Saskia, Steven voor mijn fout stemt. Huh? Ik hoef nog maar één tas. Oh, dit ging zo niet in mijn eentje. Nee. Maar ook mijn poppetjes van mij zijn er en dan mijn niet. En klopt er echt geen bal van. Ik snap er helemaal niks van mijn scherm. Maar je bent er weer. Iedereen ready weer? Ja. Ja. Yep. Oké, okay, let's go. Oké. Ok. Ik vertrouw het niet dat Sander blijft staan. Waarom blijft Sander staan? Waarom volgt Sander mij? Ik vertrouw het niet. Oké, ten eerste wil ik iets aan Milan vragen. Hoe heb jij deze body niet gezien? Oeh. Welke body? Jij staat naast me, dat weet ik. Maar ik heb de body niet gezien. Ik zweer het. Ik ga hem terugkijken, maar ik heb echt niet gezien. Waarom volgt Sander mij? Ik vertrouw dit niet. Oh, sorry, oeps. Ja, sorry, ik had hem weer gemute. Nee, ik zei tegen Sander, ik weet dat Sander naast me staat, maar ik heb het echt niet gezien, ik zweer het. Oké. Ik zweer het, ik heb het echt niet gezien. Nou, kijk, het is dat ik met jou samen liep en jij mij echt wel had kunnen killen aangezien dat binnen de eerste 10 seconden. Of na de 10 seconden, dus je had me echt wel kunnen killen, dus ik denk niet dat jij je bent. Nou, gelukkig. Ik wou net zeggen, wat is dit nou? Is het niet zo, als je iemand hebt gekillt, dat je daarna een x aantal seconden moet wachten? Dus op een gegeven moment... Zodra je begint, moet je 10 seconden wachten. Daarna kun je een kill maken. En daarna moet je weer de kill cooldown, zoals we hem hebben ingesteld. En ja, trouwens, iemand was tegelijk met mij die dat schietspel aan het doen. Volgens mij was dat Sponge, toch? Dat was ik. Toen ben ik naar beneden gelopen met Sander erbij. Dus Sander weet zeker dat ik het niet heb gedaan. Sander heeft mij continu gezien. True. Maar er zijn twee, hè? Dus ja, dat klopt. Dat zou klopt. Het kunnen, maar... Dat klopt. Waar was de rest? Ik had echt 3 tasks in Electrocons vorige keer. Ja, ik was nog bij die weapons. Ik was dan net klaar, dus ik liep naar beneden. Ik was bij administration. Ik was nog bij cafeteria, want ik heb nog niks kunnen doen. Oh ja, nee. Nee. Die is al een beetje lullig, dit. Ja. Even een vraagje. Wie heeft Babushka, die jerrycan opdracht gehad? Wat zeg je? Wie heeft die jerrycan opdracht gehad? Daar ben je nog niet gekomen. Nee, wat gaan we doen? Niemand? Nee. Hij lag precies bij de jerrycan, dus ik denk als iemand nou zegt, ja, die heb ik gedaan, dan is het sowieso... Maar ik denk dat de imposter ook wel weet dat dat body daar ligt. Oh ja, tuurlijk, ja. Ik krijg wel een beetje gevoel voor de card swipe. Oh hey Steve, als je me nou killt. Steve en Sponge zijn het niet. Oh jee, ik kom Babushka aanlopen. Waarom kan ik niet lopen? Oh, huh? Ik zat tegen een of ander gaar randje aan. What the fuck? Bruh. Oh ja, nou dat lossen we maar op. Oh, body. Kijk,
heb de body gevonden in waar je ook op de camps kan kijken. Nee, wat is security. Dat? Security. Daar heb ik gezien. En ik denk dat Steve en Sponge het niet zijn. Dus ik denk dat Whiskey en Babushka het zijn. Ik heb letterlijk net O2 gedaan. Ja, nee, ik zag Babushka en Sponge. Iedereen kan O2 doen. En toen liep en Babushka, ik Babushka heeft mij ook een tijdje gezien, toch? Ik ben ook met Babushka geweest. Maar Steve, we hadden elkaar allebei kunnen killen. Milan, waarom ben jij niet naar O2 gegaan? Omdat, ik zeg dat echt letterlijk, dat zien jullie waarschijnlijk ook terug. Van, nou, dat zoeken hun maar uit. Dat heb ik echt wel zeggen. Toen liep ik door. Ja, ja. Nou, echt waar. Oh, ja. Nou, dat lossen we maar op. Maar nee, ik denk dat Babushka en Whiskey het zijn. Ik was die code aan het invullen. Nou, dan denk ik dat het Milan is. Want volgens mij, ik weet niet waar Whiskey was. Ik was eerst in Mad Bay, was ik hem af aan afmaken. Ik had die syringe dingen al gedaan. En toen liep ik naar jullie. Je stonden die O2 te doen. Oh ja, je stond. En dat zag ik. En toen ben ik naar beneden gelopen om die andere te doen. Maar waar was het nou? In security. Bij de cam. Voor de cam, zeg maar. Nee, ik was in Mad Bay. En wie was dat? Aaron. Oh, ja. Je kan van security naar Mad Bay toe. Oh, ja. Brilliant. Ik weet niet uit mijn hoofd welke vent waarheen gaat. ik wel. Oké. Dat bedoel, ja. Je security gaat naar Electrical en naar Medbay en zo'n rondje. Ja. Als ik weet het niet. Is het klaar, hè? Dat klopt. Daarom zeg ik safe choice whiskey. Ze hebben ook mij dat ik de safe choice niet ben. Ja, jij bent niet naar O2 gelopen. Nee, dat klopt. Ja, waarom? Ik heb whiskey wel gezien in Medbay. Ja, klopt. Dus dat klopt. Dan moet je een minuut wachten. Dus ben ik weer teruggegaan. Ga op. Ah, nee! Oh! Ja, dan is het afgelopen. Ah, wat... Hoezo was... Steve was het sowieso niet, maar Steve was het juist wel. Had ik gelijk of niet? Nee, Steve was het wel? What the fuck? Steve, waarom heb je mij niet gekild? Waarom hebben jullie mij niet gekild? ik kon niemand killen. Ik had zo'n... Cool ja, ik ook. Ja. Ik ben inderdaad... Ik was ervan overtuigd dat jij het niet was. Ja, Sleen gaat altijd dood. Ja, nou... Dan gaat Sleen dood. Hallo. Nou, het leven. Oké. Okay. Waarom lukt... Ik had mijn grote mond moeten houden de vorige keer dat het allemaal zo makkelijk gaat. Oké. Okay. Oh, ik zag de ding... De vent schudden. Ik zag de vent schudden. Dat is kut. Hier moet een body liggen. Hier moet ergens een body liggen. Nee. Oh. Ik heb de body gevonden in cafetaria aan de tafel nog. Oh, dat is wel echt heel slecht. Wie is dat? Blijf staan. Ik heb even één vraag aan de rood. Oké. Want er stond volgens mij zwart. Mm-hmm. En ik stond beneden bij de reactor en rood stond boven. Oké, ik vond het al heel raar dat er niks gebeurde. Oh, ik wil nog iets toevoegen zo. Maar ga maar verder, ja. Maar, ik ging dus naar beneden. En... Er gebeurde niks, maar aan beide kanten stond dus iemand. Dus ja, ik had een grote schart die iets vertast of die niks doet. De mijne was al klaar. En aangezien... Ja, hield je het ingedrukt, je muisknop. Ja, ik ook. Ja, dit vind ik dus heel raar. Oké, okay, maar ik stond... Op een gegeven moment liep ik naar onder en toen deed ik het dus ook. En toen gebeurde er niks. Dus ik klikte weg en toen zag ik rood boven staan. Oké, mag ik nog iets aan informatie extra geven? Ik stond de cardswipe te doen bij Edmund. En toen zag ik in het donkere stuk, zeg maar, zag ik de vent trillen. Ik dacht van ja, volgens mij is die vent dan gebruikt. Dus ik loop daar naartoe, ik heb niemand meer gezien. Het is wel zo, de enige die ik rechts in de map heb gezien, is Steve. Want ik was als enige met Steve rechts in de map gegaan in het begin. Dus ik denk dat Steve het is. Wacht, wat?
Je hebt mij gezien, ik heb jou niet gekild, en jij denkt dat ik het ben. Nee, maar jij kon mij nog niet killen, want dat was helemaal in het begin van de game. En wij liepen als enige naar rechts. En die gaan inderdaad naar rechts, naar de hallway in rechts. Yo, ik sta hier bij Sponge in administration. Sponge, kan je echt me helpen hier, hoor? Want ik heb hem niks gedaan, dat klopt, ik ben niet hier. Ja, ik moet zeggen, ik kijk ook admin uit. Ja. Milan wijst zijn vinger, ik wijs dan juist mijn vinger naar Milan, want fuck jou. Ja, ik weet het niet, ik ben te laat. Ja, twijfel. Let op mijn woorden, te Steve. Yo, echt niet, waarom elke keer moet ik uitvallen? Kill me niet, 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 kill me niet. Dank je. Voor het niet killen. Oh jee, ik sta alleen met Celine in één kamer. Dat kan nooit goed gaan. Dat kan nooit goed gaan. Oh, ze loopt weg. Oh, daar komt ze weer. Nee, ze loopt toch weg. Sponge, oh ja, Sponge wisten we dat. Oh! Het is wel lastig dat ik nou weer de body vind trouwens. Maar, het is goed dat je het zelf zegt. In MadBay heb ik gevonden. Ik stond eerst samen, stond ik met haar bij admin. Toen zei ik nog van, oh nee, ik sta samen met Celine, dus ik word sowieso gekild. Toen liep ze weg. Toen liep ze eerst naar beneden en toen bedacht ze zich, liep ze naar boven. En ik heb haar uiteindelijk in MadBay gevonden. Dus ik denk dat diegene gewoon weggevent is. Ja, ik heb Sander in security gezien. Die was naar de camera's aan het kijken. Ja, dat klopt. Heb je geen tas te doen, Sander? Hè? Ja, wat? En wat ik van mijn boost kan begrijpen, is dat je in security kan venten. Dat, weet ah, dat is een hele goeie. Okay, dat is een hele goeie, Steve. Daarvoor was ik in Reactor en daar was iemand Simon Says aan het doen. Die heeft dat kunnen zien gebeuren. Dat was Steve, volgens mij. Wat is Simon Says? Dat is die knopjes. Reactor op die blokjes. Oh ja, die ben ik nou aan het doen, al die zo verschrikkelijk. Ja. Ja, maar jij hebt mij toch gezien? Ik liep toch samen met jouw Reactor in? Nee, ik zag jou bij security en toen ben ik naar de reactor ingegaan. En nu ben ik daarmee bezig allemaal. Dus ja, misschien ben je erin gelopen. Ik heb het niet gezien. Je kan ook ik heel snel vechten van MadBay naar security. Ik heb met 10 gedaan. Maar, heeft er iemand shaving gezien? Nope. Ik heb volgens mij... Oh, ik was in de gang, zeg maar... Ik zag Milan de hoek omgaan. Die kan was ik. Maar, ik was onderweg naar de cafetaria. Er zitten er nou nog 2 in, toch? Si. Yep, dus we moeten stemmen. Het kan Sponge zijn, Milan, maar die doet Milan niet meer. Ik vind Milan wel een beetje verdacht. Want net had hij ook al over mij, was, ja, over mij aan het praten. Dat ik bovenin bezig was met die reactor. Nu vindt hij ook Celine. Nee, dat was ik niet. Hè. Ik heb niks over jou bij de reactor gezegd. Dat was ik niet. Oh, wie was dat dan? Dat was Sander. Ik zei alleen maar dingen over Steve. Ik vind Celine ook wel een beetje verdacht. Want normaal zegt Celine nooit zoveel. En nu begint ze in één keer andere mensen te verdenken. Nee, in de andere potjes heb ik wel wat gezegd. Ik skip hem nou nog even. Maar ik zeg gewoon dat ik er wel iets in kan zien. Dat is alles. Mijn tas lopen vast. Lekker voor je. Of heb je geen tas en is het een smoes? Dat zou zomaar kunnen. Oké, ik heb mijn tasks af. Babushka, Steve. Jalen, Sander. Wat? Wat is er gaande? Babushka? Ik danste voor de camera. Wat was jij aan het doen? Ja, helemaal niks, want ik heb mijn tasks af. Ja, ik heb het ook zien gebeuren rechts van Reactor zat ze te dansen. Ja, dat bedoel ik. Die was allemaal rondjes aan het draaien. Ja, maar ja, als je niks te doen hebt, heb je niks te doen. Ja. Nee, jij zit op de camera. Wacht. Als je niks te doen hebt, dan ga je toch naar security of naar... Ja, maar daar was ze ook. Daar was ze ook. Alleen daar zat Steve al op, dus ik dacht dat ze dat niet durfde. Dat idee had ik in ieder geval. Ja. Dat klopt of wel. Milan en Babushka nemen elkaar uit. Oh ja, shit, er zijn er 2. Ja, dat was echt heel dom. Nee. Milan, waarom vote jij de laatste seconde op Sander? Omdat ik bijna zeker weet dat Sander het is. En ik dacht, dit is mijn kans om een impulse eruit te werken. Maar waar baseer je dat op dan? Nou, op dat alles wat ik de vorige keer zei. Dat ben ik alweer vergeten inmiddels. Maar het is, ik denk dat Sander het is. Nou, ik weet het niet. Ik
Ook niet echt. Ja, maar als je mij er nu uitstemt, dan heb je nog maar, hoef je nog maar één kill gemaakt te worden. Of niet. Jawel. Want dan zijn er toch nog 5 mensen over. Waarvan 2 imposters. Ja, tenzij jij de imposter okay. bent. Oké. Mijn gevoel zegt Sander en... Ja, ik weet het niet. Ik snap het niet. Milan gaat in één keer Sander weer. Ja, maar dat was de vorige ronde ook al. Maar ja, als iemand nog gaan oplet. Vol op Steve. Dat klopt. Alleen door wat Steve de vorige twee dingen, vorige twee beurten gewoon niet zus is geweest, zeg maar. Milan is gewoon heel raar en ik vind Babushka ook verdacht. En het feit dat Steve. Ik zat gewoon letterlijk te dansen voor de camera, maar oké. Okay. Ja, het feit dus dat Steve dat report. Ik voor Milan. Ik weet het niet. Beetje, ja, dat vind ik heel jammer. Ja, Sander gaat natuurlijk mee. Tuurlijk gaat Sander mee. Oh, het is niet eens af. Hè? Oh, oké. Okay. Ik was te laat met stemmen. Daar ga je geen spijt van krijgen, Steve. Ja, dat hoop ik maar. Alsjeblieft, vermoord Stephanie. Dat vind ik gewoon heel grappig. Die Sander, ja, die gaat een van ons killen. Oh, samen zijn tweeën. We weten dat het Sponge het niet is. En Steve is het ook niet. Godverdomme. Ik vertrouw het gewoon echt niet. Dus... Wat zijn we nou aan het doen? Ik zit even na te denken, hè? Maar Sponge die kan de taskjes niet afmaken, hè? Precies. Ja, ik heb ook dus mijn taken af, dus ik weet iemand... het niet. We kunnen het nooit... We moeten gewoon... We kunnen niet winnen, tenzij we gewoon... de persoon afmaken. Ja, hoe fixen we dit? We moeten de posters eruit stemmen. Dat is de enige manier waarop je nog kan winnen. Ja. Duidelijk. Maar... Ja... Ah, goh, ik zei toch dat het Sander was? En iedereen maar... Wow. Yeah. En allemaal op mij. Ja. Ik ging op Sander mee. Ik heb andere rondes ook gewoon veel gepraat hoor, ik weet het niet. Ja. Nee, maar echt mensen aangewezen. Met Aron, dat is wel waar, ja. Weer kroon mij niet. En ook best wel terecht. Zo, yellow. Dat is snel. Ja. Oh, Sponge is dood. Oh. Aron, zeg het dus. Ik heb Sponge niet gevonden, maar ik heb wel Sander in de gaten gehouden. En hij liep weg bij zijn task en het groene balkje bewoog niet. Dan wordt hij boos, hè, als je dat zegt. Ja. Alweer, Sander. Dat was eerder gebeurd. Ik was een download aan het doen, dat klopt. Want je moet eerst die upload doen voordat het taskbalkje omhoog gaat. Dat klopt wel. Als je me nu uitstemt, dan haat ik je en dan doe ik nooit meer mee. Wauw, Sander. Dat valt op Sander. Al Aron. Jongens, zullen we misschien op Aron stemmen? Nee, ik denk niet dat Aron het is. Anders zou hij dit niet doen. Dat is bullshit, want die task die je aan het doen was, is gewoon dat downloadbalkje. Ja, maar dat hoort bij een upload. Ja. Als je dat stopt, dan verschuift het groene balkje. Nee, dat verschuift u niet. Waarom echt elke keer als ik schuif, dan blame je mij en dan word ik eruit geknikken. Ik skip. Echt hoor. Zou ik skip of zo ook aangezet hebben? Het balkje schuift pas als je task die je klaar hebt groen is en niet geel. Ja, precies. Ja. Ja, dus Aron, geen gelijk heb. Aron, nice, Sander, nice. Ja, Sander. Nice. Sander, heb je op jezelf gestemd? Zelf, ja, het is zichzelf, hij wil nooit meer meedoen. Ja, zelfmoord is altijd een optie. Precies. Ja.
Ja, het is Chaylin. Ik heb het voor mijn ogen zien gebeuren. Oh. Duidelijk. Ja. Chaylin, nog een debat? Nee, sorry. Ja. Ik deed het en ik kon slieren. Kut. Je had kunnen zeggen dat het een zelfreport was. Ja, nee. Nee, ik had mijn weg eruit gescholden. Nee hoor. Oh, oké. Okay. Zou ik nooit doen, zou ik nooit doen. Sure. Nou, kunnen we? Doe je dat altijd eventjes. Ja. Ja. Duidelijk. Snel. Efficiënt. Nog één te gaan. Heel jammer dit. Ik dacht even dat Aron het was, maar... Wat een timing. Wat een timing. En met Beg van Jezus. Oh. Dus Aaron stond in security camera's te kijken. Ah ja, dit is echt fucked up. Want ik heb de hele tijd die camera's in de gaten lopen houden. Maar... Heb je ook wat gezien? Ik heb volgens mij helemaal niet veel nuttigs gezien. Oh Jezus. Ah, ik was onderweg naar de admin table. Ik heb een Bushka er wel langs zien lopen, maar... Waar lag je? Met Beg. Ik ben er niet ingelopen, ik ben er langsgelopen voor een reactor. Wat? Wat heb jij gezien? Ja, ook niks. Ik liep er alleen langs. Ja, want ik had er niks. Ja, nee, ik liep naar reactor. Van reactor ging ik onderweg naar admin table. Toen ik klaar was met Simon 6. Ja, dat is echt 50-50. Oh, ik ben echt heel hard aan het nadenken of in de vorige rondes iemand de ander heeft vrijverklaard, zeg maar. Sander, Babushka volgens mij echt jou op een perfect moment. Echt op een perfect moment. Ja, ik weet alleen dat Aaron in security stond. Ja, dat weet ik ook, want toen ik wegging, hij bekeek mij even toen ik bij Simon 6 stond. Toen ging die security in en sindsdien heb ik hem niet gezien. Camera's te kijken, want ik ben klaar met mijn tasks. Heb jij de hele tijd de camera's aanzien staan? Niet dat ze even uit waren en weer aangingen? Ik ben ook klaar met mijn tasks, dus dat kan niet. Sorry? Heb jij de camera's de hele tijd aangezien? Of gingen ze ook even uit? Camera's aangezien? Oh, je kan de camera's rood zien knipperen als iemand Nee, daar heb ik echt niet op gelet. Ik was opgesloten in low engine. Ja, ik ga... Sorry, Maruska, ik ga op jou. Ik weet het niet. Ja. Want het is de enige die ik er langs heb zien lopen. Nooooooo! Is daarom? GG, well played. Het ging zo goed. Ja, het ging best goed. Het was wel echt het perfect moment om Sander te killen. Echt net voordat hij... ik deed de deur dicht, want ik wist dat Sander bovenin stond. Dacht van, als ik de cafeteria dicht doe. Ja. En toen zag jij net Milan's body, dus dan wist niemand waar Sander was. Nee. Ja. Heel depressieve gedachten. Nee, ik dacht, hoe leuk zijn deze pakjes voor carnaval, weet je wel. Als je iets vergelijkt, daar maar... Oh, dat is echt heel erg. Mensen, oh, en er is geen carnaval. Ja. Precies. Ik voel dit echt superleuk. Ik voel het heel hard. Ja. Ik voel je echt. Ik denk niet dat het nou zo druk op een carnaval met deze pakje aanzien. Ja. Geen carnaval. Nee. Dit is heel teleurstellend. You get me. I get you. 100%. Ik hoor hier alleen maar voordelen. Wow. Oh. Terwijl wij over carnaval praten worden, het wordt gewoon een mochtpartij. Ja, toen zag ik whisky liggen. Bij storage show. Ze konden carnaval praat niet aan. Nee, nou, ik kon het heel goed aan, maar ik dacht ook eens anders verdacht als ik hier niet report. Ik zag whisky bij de storage, die wou denk ik zo daar die vuilnis weggooien, want dat wou ik ook doen.
En daar lag social. Ja. Heb je iemand in de buurt gezien? Nee, helemaal niemand. Ik was heel druk bezig met carnaval. Ik sta er boven bij, wat is de administration? En ik zag wel net Milan bij mij binnenkomen lopen, maar ja, dat hoeft klopt te zeggen. Ja, dat weet ik dus niet. Dat is wel dichtbij. Dat is wel heel dichtbij, inderdaad. Ik vind het ook wel iets voor Aaron dan weer te zeggen, dat is dichtbij. Waar was de body gevonden? Storage. Ja, ik zag Aaron uit de electrical komen toen ik bij Lower Engine stond, dus... Lijkt me ook erg sterk dat hij daar helemaal heen en weer is gelopen. Ik heb alleen Steve Navigation in zien lopen en ze staat nu bij Admin. Ja. Zijn jullie via cafeteria of via storage gelopen? Via, even kijken. Ik ben via storage gelopen. Ik ben via storage, eerst maar in, communication toen lag ik nog in het lichaam. Ik ben niet naar beneden gelopen, dus ik heb daar niet kunnen zien of er een body was. Lastig. Sander is opvallend stil. Ja, Sander is aardig stil. Hij is carnaval aan het verwerken. In zijn hoofd. Ja. Ja, dat is ook heel erg. Hoe werkt dat? Pakken, alcohol, eten. Ja, wat is carnaval? Hoe? Ja, dat doe ik ook. Ik voel je, Sander. Ik snap er ook niks van. Ja. Maar goed. We zijn in de meerderheid, yes. Ik ben was daar bij de Wires, dus ik heb gewoon niet veel te zeggen. Oh, what the fuck? Aaron, waarom ga je Aaron, wat ben je toch een hater, jongen, echt. Hallo, ik wou het nog zeggen, maar Milan loopt administration in, komt uit storage en daar is het lichaam gevonden. 1 plus 1. Ja, maar dat heeft Steve ook gedaan. Dan? Ja, dat werd al gezegd. Ik heb de body bij Lower Engine gevonden. En de enige die ik in de buurt heb gezien was Sponge. Maar die was draadjes aan het verbinden. Ik weet niet of... Ja, ik was draadje. Ik heb ook geen lichaam gezien inderdaad. Nee, het was echt een paar meter van je vandaan. En ik denk niet dat je daar had blijven staan als je wist dat daar een body Nee, dan was ik er niet inderdaad gaan wachten voor totdat iemand kwam, nee. Dus ik denk... Klinkt maar goed samenwerkend. Ik denk dat Babushka het sowieso is. Waarom? Wat heb ik je misdaan? De imposter zijn. Ik was de hele tijd aan de rechterkant bij Navigation en O2. Sponge heeft mij daar ook kort gezien. Ja, maar er zijn nog twee imposters, hè? Er zijn nog twee imposters. Navigation kwam, ja. Dat is dus het probleem. Twee van ons, twee van jullie eigenlijk, zijn imposters. Twee van ons, Stephanie? Ja, dat vind ik wel een beetje een verspreking. Er zijn vijf en er is er eentje sowieso niet, dat ben ik. Ja, Aaron, het probleem is, wij horen jou niet goed genoeg. Je bent zo stil. Witness me! I'm here! Nou, zeg dan. Vorige ronde was Milan topverdachte en nu report hij het lichaam. Aaron, jij was de enige die mij verdacht. Ja, omdat ik de enige was die goed luisterde. Omdat jij uit stores kwam in... Ja, maar Steve kwam ook uit stores, dat heeft ze zelf gezegd. Nooit in een zelfreport. Ja, maar ik was al bij Admin een langere tijd. Nee, ik vind het maar bullshit. Ik ben react geweest. Ik vind het maar bullshit. Ik wil weten waarom ik verdacht word, want ik heb volgens mij echt niks gedaan wat verdacht is. Nee, maar omdat ik eigenlijk bijna zeker weet dat... Dat is heel verdacht. Nee, daar mag je trots op zijn. Daar mag je trots op zijn. Nee, daar moet je voor schamen. Nee. Terwijl we carnaval hebben, wordt iemand vermoord. Come on. Wat? Wie? Milan! Oh, Jezus Christus, Point. Sorry! Useless! En dan ben je straks dood door Milan en is die eigen schuld. Het is Aaron. Aaron stond met Stephanie bij O2.
Ja. Ik heb net de volgende zorg was... dat ze allemaal dood zijn gegaan. Waarom zeg je okay. Aaron, Milan? Nou, dat was wel mijn gedachte. Ik ben het echt niet, maar dan heb ik het wel verneukt. Nee, want Aaron zat bij mij bij O2. Nou, ik liep samen met Aaron inderdaad die kant op. Naar die O2 dingen. En ik ging naar de ene toe en hij ging naar de andere. En het duurde zo lang. Ik dacht van, ja, het kan niet zo lang duren. Hij staat daar gewoon te wachten totdat iedereen doodgaat. Ja, nee, hij stond samen met Stephanie, dus dat kan niet. Toen ik er net in kwam lopen, stond hij er al wel. Het klinkt een beetje als je jezelf je ergens uit wil halen, Milan. Weet je wat? We stemmen op mij en dan is het af. Ja, ik... Stephanie, vond jij het lang duren of stonden jullie daar net? Ik ben er maar net. Aaron was er al toen ik binnenkwam. Ja, die was er al de hele tijd. Die kan er ook echt net een seconde eerder zijn geweest. Nee, dat is echt niet waar. Hij was er nog niet lang. Want wij kwamen tegelijkertijd aanlopen. Dus ik liep, ik zag Aaron daar aanlopen, dus liep ik naar de andere. En dan was ik nog niet en toen werd er al een emergency meeting geroepen. Oh, ik vertrouw niemand. Gaan jullie iemand foten? Want die twee foten op elkaar. Ik kan ook skippen. Nee, maar dat is één kill te hebben en het is klaar. Ja, maar het is ook als we de verkeerde stemmen, is het ook klaar. Dan moet je zeker niet op mij stemmen. Stephanie, ik weet dat je een vendetta hebt, maar even serieus. Ja, het is eindelijk tijd om je krachten te laten zien. We kunnen even skippen, volgens mij zijn we bijna klaar met de task. Dan hebben we 30 seconden om even snel... Ja, maar Steve, diep van binnen weet je dat het Aaron is. Ja, ik heb wel eens een gevoel, ja. Hij probeert gewoon je aan te fuelen. Dus wat doen we? Ik skip hem, dan is hij weer even reset. Om hopelijk snel een task te staan. Ik skip mee. Ik hoor Aaron toch niet, want Aaron is echt zacht. King Aaron. En wie had er de hele tijd gelijk? Wie had er de hele tijd gelijk? Ik zei Aaron en Babushka. Ik zei het allebei. Ik heb alle kills gedaan. Nooit meer. Elke keer. Ik dacht echt dat het Sponge was. Want toen ik gekild werd. Toen ik gekild werd, toen kwam op een gegeven moment Sponge. Echt vlak daarna. En die heeft mijn body niet gezien. Terwijl die midden op een pad kwam.